Lierenlied Workum, het internationale festival voor maritieme muziek, trok op zondag 7 februari naar het Fries Scheepvaartmuseum in Sneek om daar een gevarieerd programma te verzorgen. De boomschip schipper, schipper niet weg, en onbevreesd dat het weg door zee. De gijs van de zeil zingen bij ons lied, deze wees hebben van oor niet. Want de meters schip aan het onze is er niet. Nee! Nanne, hoe gaat het met jullie nieuwe cd, Mooi met Daan? Nou, hartstikke goed. Ja, het is moeilijk. Wij hebben geen zicht op hoe de ding verkoopt of zo. Maar we krijgen geweldig goede reacties erop. En we vinden hem zelf ook heel erg fijn. We genieten ervan. En nu hier op het Lierenlied, doen jullie ook de inspiratie op het water? Voor het Fries repertoire zoeken we het graag bij dichters in de poëzie en we maken zelf teksten. Maar een heel groot gedeelte van ons andere repertoire, het maritieme repertoire, ja, dat komt van het water. En daar heeft Workum heel veel mee te maken natuurlijk. Ja. Hoe zijn jullie samengekomen, Nanne en Ankie? Nou, eigenlijk al in de buurt van 1980. Toen zijn we al begonnen om met elkaar muziek te maken. Toen hadden we de groep E-Rolled. En die bestond al. En daar kwam Ankie met haar toenmalige vriend Gjalt. Die kwamen daarbij in. Die nodigde ik uit om erbij in te komen. En vanaf dat moment zijn we altijd aan het muziek maken geweest. In andere groepen, Kat in Zeil en Kaito in het Esperanto. En sinds een jaar of 10 echt als duo. Ja, dat is al heel lang eigenlijk. De vissers, dat zijn wij. We werken samen, zij aan zij. Oh, hij is de zeilen. En stuurman gaat aan de vloer. We gaan op weg naar de toppersbank. We rekenen op een goede vangst. Hij, oh, hij is de zeilen. En leggen het schip op voet. Ja. We zijn toen de strandrace en de beursweer en de visserij daar geworken. Een paar jaar liepend vond ik dat er eigenlijk ook weer gezongen moest worden op de vloot. En om ze een voorbeeld te geven hoe vroeger in de zeilvaart gezongen werd, zijn we toen met Nan en Ankie en Kjell Bosma en Johnny Collins en Jim McGee met wat toen heette het Shanty Festival Workum begonnen. Het heet dan nu Lierenlied, hè? Sinds een paar jaar. En oorspronkelijk was Lierenlied een koor wat we erbij bedacht hadden, omdat we al die maritieme lieden hebben grote belangrijke refreinen. En we konden niet veronderstellen dat het nieuwe publiek die refreinen goed kon zingen. Dus we hadden een koortje bij elkaar gesleept en die gaf dan aan wat het publiek moest zingen. En uiteindelijk is dat koor opgeheven en heet het festival nu Lierenlied. Waarom is het wetter in een zee zout en op een wal net? Als je op Oostendijk staat, ga je aan de ene kant zout wetter en aan de andere kant zwiert wetter. Ja, want al het wetter komt uit de hemel, het is Rijnwetter of het wetter van de rivieren, dat vult de zee. De rivieren binnen zwiert, het Rijnwetter is zwiert en dochs is het wetter in de zee zout. Heel apart. En ik zal je vertellen hoe dat komen is. Waar haal jij je inspiratie vandaan om je verhalen te vertellen? Ja, we hebben net de omgeving, de Zuidwesthoek is een wetterwraad, skippersverhalen, fiskersverhalen. Dat is één inspiratiebron. Ik ben een boskman, ik kom zelfs uit de Waarden, dus de bosk is voor mij ook een wraad vol verhalen. Dus ja, die inspiratie is soms heel concreet, dus vragen om ergens een verhaal te vertellen. En ben ik zelfs op zoek naar verhalen, dan zie ik je gewoon in de vrouw om me heen en daar zijn al zoveel verhalen, dus ja, ik hoef nooit lang op zoek naar een verhaal of er is wel wat. En de verhalen die je vertelt, schrijf je die zelf of zijn het bestaande verhalen? Ja, wat ik vertel ben eigenlijk altijd oude volksverhalen. Dus de verhalen die onder een streek, onder de bosken, onder een marren verboen binnen, soms al honderden jaren. En ik hel het vaak wel naar deze tita, dat ik een link lees met de dingen van nou. Maar het binnen
eigenlijk van 90% binnen het bestaande verhalen. Uit de oude orale traditie, dat mensen elkaar verhalen vertelden. Dus wat ik schreeuw, dat vertel ik eigenlijk net. Ik schreeuw dus ik wel, maar dat ben ik geen vertelverhalen. De boomschip, schipper, niet krijgen onder vrees dat het recht door zee. De Nijse Kansa zingen bij ons niet, deze lees zijn er van horen. Dan weet de schipper, onze is